Wist je dat sofa een Turks woord is? En wist je dat de duurste sofa ter wereld 3 ton kost? En vandaag ga ik meubel maken. Het voorjaar is voor veel mensen bij uitstek de periode om hun huis opnieuw in te richten. Oude meubelen eruit en nieuwe erin. Maar ja, waar begin je? Sebastiaan, jullie maken designmeubelen en jullie werken met verschillende designers samen. Klopt. Waar selecteer je nou zo'n design op, vraag ik me dan af. Ja, we werken heel bewust met onafhankelijke designers samen, omdat die heel oorspronkelijke designs brengen en uitdagende designs. En dat is precies wat we willen. Dingen die er nog niet zijn in de wereld, die nieuw zijn. En wat wij dan doen, is proberen daar een meubel van te maken waar je ook lekker in kunt zitten. Want die twee dingen bij elkaar combineren, een mooi design wat apart is en lekker zitcomfort, dat is voor ons belangrijk. Nou hebben designers natuurlijk bij uitstek gevoel voor styling, zou je denken. Nou hebben sommige mensen dat wat minder. Ja, waar moet je nou op letten bij de aanschaf van meubelen? Ja, voor iets wat je mooi vindt. Dus je kijkt rond, dat is natuurlijk oneindig veel keuze. Ik word er af en toe nederig van als je ziet wat er aan mogelijkheden zijn. Ja. Je valt op iets wat je mooi vindt. En het tweede wat je dan gaat doen, dan ga je erin zitten. Want je wil wel die bank lekker zitten. Je gaat het voor 10 jaar kopen. En die twee dingen bepalen eigenlijk of je dat model wil hebben. En dan ga je alle opties toevoegen die het afstylen op jouw huis en op je eigen smaak. Ja. Worden meubels hier in serie gemaakt of kan iedereen zijn eigen ontwerp bestellen? Hoe werkt dat? Ja, de ontwerpen liggen vast. Die zijn door de designers bepaald en zijn door ons vastgesteld. Maar verder maak je merk tailor-made naar wat jij zelf mooi vindt. Dus het gaat om beklingsmaterialen. Je kunt leer of stof kiezen, al naar gelang wat je lekker vindt. Je kunt de kleur natuurlijk kiezen, wat heel erg belangrijk is. Je kunt zelfs een stiknaadje een andere kleur als je dat zou willen. Je kunt de poothoogtes kiezen. Dus elk meubel dat hier gemaakt wordt, wordt op bestelling uniek voor jou gemaakt. Voor jouw smaak en jouw opties. Dus elk meubel is eigenlijk uniek wat hier vandaan komt? Ja, absoluut. We hebben 1,2 miljard opties. Dus de kans dat daar twee keer dezelfde bank tussen zit is natuurlijk redelijk klein. Ja. Nou, is het een Nederlands bedrijf en het wordt ook hier in Nederland geproduceerd allemaal. Dat zie je volgens mij niet zoveel meer. Nee, dat is eigenlijk nog redelijk uniek inderdaad. Dat zie je in landen om ons heen wat meer. In Nederland zie je heel weinig maakindustrie nog over zijn. Wij geloven heel sterk in dat je hier met de kwaliteit en de vakmensen die je hier hebt, in Nederland kunt en moet produceren. Er zitten mensen die al 40 jaar bij ons werken. Ja, dat vakmanschap, dat bouw je niet zomaar ergens anders op. Kun je mij vertellen wat eigenlijk de laatste trends zijn op het gebied van meubeldesign? Is het veel leer of is het veel stof of veel kleuren? Je ziet de laatste jaren meer natuurlijke materialen. Je ziet de behoefte aan hout komen, aan stoffen, aan zachtheid. Zeg maar. Dat hele strakke, rationele. Dat zie je wat minder worden. Het moet weer wat warmer, wat gezelliger. Ja, wat geborgener. Je ziet de mensen daar behoefte aan hebben. Je ziet dus dat wij dus een groter aandeel stof doen de laatste jaren weer. En meer stoftijd, losser gestoffeerd. Dat zie je veel terugkomen op dit moment. Hoe ben jij bij dit bedrijf terechtgekomen? Ja, ik ben hier eigenlijk opgegroeid. Ik loop hier al 33 jaar rond. Mijn opa heeft het bedrijf ooit opgericht. Bestaat al 80 jaar. En ik heb het 2 jaar geleden van mijn vader overgenomen. Het bloed kruipt waar het niet gaan kan, ondernemer blijf je. Dus 2 jaar geleden heb ik toch besloten om ook zelf in een bedrijf te gaan werken. En met veel plezier. Ja, je begint ook helemaal te glimlachen als je erover vertelt. Ja, ik vind het ook waanzinnig leuk. Hier mogen staan in een bedrijf wat zo mooie producten maakt. Waar echte vakmensen staan die nog echt iets maken. Ja, dat is zoveel mooier dan ergens adviseur staat te zijn en alleen maar PowerPoint slides creëren. Ja. Nou, je geeft het al aan, het zijn echte vakmensen die hier werken. Nou ben ik dat niet, tenminste in ieder geval niet op het gebied van meubel maken. Maar zou ik wel iets kunnen doen, kunnen helpen of iets kunnen leren? Je gaat het natuurlijk niet in 5 minuten leren, maar ik denk dat de mensen graag even wat tijd besteden om jou uit te leggen hoe dingen werken. En misschien kun je ergens een handje toesteken. Ja, dat zou zeker kunnen. Nou. Oké, goed. Top. Gaan we dat doen. Ja. Dit is stap 1, maken van de romp. In eerste instantie nog helemaal van hout. En ja, volgens mij moet het beginnen met een beetje in elkaar timmeren. Er zit al wat lijm op. En dit schijnt een chaise longue te worden. Dus ik ben benieuwd, maar het wordt waarschijnlijk steeds meer duidelijk. Nou, dit zit goed. Een hele moderne bank, zou ik maar zeggen.
Nou, dat zit goed. Een echte koert. Hoewel, ja, nu zit ik toch te twijfelen, want misschien had ik hem toch net andersom gewild. Nou ja, gaan we er nog een maken.